Op een Johan van der Meulen, draai hem in. Hij is achterstiens in deze eerste klasses. Maar op een is het de zitbal, de tred achter elkaar van Johan van der Meulen. En dan laat hij zien klas even zien. Hij moest even loskomen van hem hoor, maar het is nog wel skinnersois. En op een Johan van der Meulen. En nu wordt er dan een keersmaker. Hij maakt het eerst net helemaal alleen naar uit. Maar ze staan wel voor mij 4 en skinnersois. Ziet er verder daar, weet hij deze partij nog wat te lengen. De Luidenkeers, maar hij brengt de bal boeten. En daar gaat het retour van Johan van der Meulen, Volker van der Wij en Marten Veenstra terug naar de tweede omloop. Ze winnen mooi 4 en skinnersois. Johan, dit is hier bevochten. Ja, dat mag je wel nemen. Ja. Dit moet heel 4 weken komen. Dit kies echt stroever als ze wachten. Ja, nou ja, Kleer, je weet wel dat je gewoon scherp beginnen moet. En die man die heeft niks te verliezen. Hè. Wij maken het speel mooitje. Nou ja, dan hek je dat gewoon op bepaalde punten. Dan ben je gewoon net scherp genomen. Maak je wat domme foutjes. Man, maak je dat eerste volle fout. We slaan goed op. Je komt met 4 om het wachter. Ja, dan heb ik simpel gezegd van nou ja, Marten er achterin. Gewoon de basisopstelling staat woord ik toch. En nou ja, als je gewoon de foutjes doorhellen en gewoon weer naar de basis. Nou ja, dat hebben we dingen en ik maak het volgens mij het leest gewoon zelf aardig goed, dacht ik. Ook het favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos had het onverwacht dreig, zien het vooral uw debutanten besteende parcours van H.E. Jan Nicolai. Draaien we het voor het parcours Gert-Anne van der Bos en Sois gelijk. Brengt de bal achter bij Daniel Iziger, H.E. Jan Nicolai en die kent zelf dan nog Rukpanieri en bedoelt er maar een lietskeersje van oer. Weet Gert-Anne van der Bos op die trein met waar en Sois gelijk de lietse keers te behouden. Hij brengt hem voorin. En een bobbenslag van Hendrik Jan van der Velde. En daarmee neemt het parcours de staan weer op in het liekwicht op de Telegraaf. Het is treien eerst een gelijk. Maar daarna is het stadig ondien met het verzet van het parcours van H.E. Jan Nicolai. Weet Gert-Anne van der Bos de partij uit te maken op Sois Fjouwer. Hij brengt de bal tussenin. Ja, een vliegende zetbal. Maar het is heel mooi gekomen. Het parcours met de 2 debutanten erin. Het parcours van H.E. Jan Nicolai, Hendrik Jan van der Velde en Jesse Steenstra. Het favoriete parcours voor de PC 2012. Gert-Anne van der Bos tegen Triumfster Daniel Iziger. Winnen met 4 batterijen en Sois Fjouwer. Natuurlijk, ik ging een mooi lege holen heen en we gingen geen druk. We konden alles nog wat te wonen en nou ja, we zijn 4 komen. En nou ja, jammer. Ja, en dan verneem je ook dat het publiek, dat kiest Jim Kant. Ja, iedereen is in kant eigenlijk. Ja, hij is machtig. Ja. Hoe vind je dat? Ja, geweldig. Elke punt die je naar maakt, dat is ja, fantastisch. Ja, maar dat die vooral ik van Gert-Anne van der Bos hier een soort flaters. Ja. En daardoor blow je hem heel lang in de race, maar ook op cruciale momenten. Op een gegeven moment slaat ik gewoon in boppen op opslag van Gert-Anne. Nee, dat wist je dat net? Dat weet ik net. Nee. Nou ja, goed. Dat maakt die eer en hoor Jan. Ja. Maar dat is wel iets van, wat is er nog mogelijk met Jim Patoerke, denk je dan? Ja, nou, hier misschien nog meer in zitten, maar Claire, we zijn er al en van het team hopen we weg zien. Ja, maar dit is al een mooie ervaring? Ja, dit is de eerste keer en nou ja, mooi debuut en nou ja, kanalen van het team weer. Het parcours van Marten Olijnsma had het in de eerste omloop ook onverwacht dreig, zien het parcours van Peter van Zuiden. Fjouwer om het rijden en Sois Fjouwer in het voordeel voor het parcours van Martijn Olijnsma verliezen in de finale. De bal komt voorin, kunt nog een keer de lijn. Maar die bal gaat op het tier keerst. En dus liep het deze partij zo goed als oer. Komt het parcours van Olijnsma op 5 om het rijden. Het is in het parcours van Zuiden. En dan is het ook gauw dienen. Peter van Zuiden, zijn parcours zit achter. En wat er dus wat ontwaan, 4 om het rijden achter. En dan komt de bal voorin bij Hilke Bruusma. En die rekt hem fantastisch, super geweldig. En dus gaat die bal boppen. En wint het parcours van Martijn Olijnsma, Hilke Bruusma en Ale-Jan Adema. Uiteindelijk dan toch nog vrij eenvoudig. Maar 4 om het rijden en Sois Fjouwer van het parcours van Zuiden. Het uitslag van u roemt net helemaal. Ja, we per keer maandelijks net. En op laatste ja, slag even het wel lekker voor. Dat is wel even lekker voor het 12 omloop. Ja, en toch, maar toch dreger dan ze wachten, dus ik weer. Nou ja, je maakt het zelf dregen, weet je wel. Hadden wij net gewoon net lekker keer zijn. We staan misschien wel te graag, omdat je, ja, de media schreeuwen overal aan, mooi lot. Ja, heel onbewust gaat dat dan misschien in je kop zitten. Maar nou ben je er wel lekker doorheen. En pakken nou het 12 omloop op en dan gaan we verder. Oud-PC-winnaar Karel Nijman gaat er met zijn maten Pieter Bakker en Tjebbe Hansma in zijn laatste PC romleers als in het parcours van Bouke Triemstra.
Bouke Triemstra. Hij kan een eindmeisje onder deze partij. Brengt die bal achterin. Het is een zitbal. En dus wint het parcours van Bouke Triemstra, Pieter Jan Plat en Hendrik Koorstra. Maar 406 gelijk. En daarmee komt een einde carrière van Karel Nijman. Zijn hoogtepunt bleven erin. 2003 doet hij te jaren. Maar Johannes Dijkstra en Volkert van der Wij de PC won. En hij omverkeerde de PC komt er een einde carrière van Karel Nijman. Dit mag gewoon niet op deze manier. We komen 2-0 heel knullig achter. Kijk, we zijn hier om te kaatsen. We zijn hier niet om afscheid te nemen. Dus dit was gewoon een omloop te vroeg. Ja, het zit erop. Het is heel onwerkelijk eigenlijk. Het spookt steeds wel een beetje door je hoofd heen. En misschien moet je dat helemaal verbannen op het moment dat je ook daar in het perk staat. Maar heel soms dan komt er toch even een glimp van binnen. En dat is... ja, ik ga dat heel erg missen, dit, Geert. Dankjewel. Oké, hi. In de eerste partij van de tweede omloop maakt er een favoriet parcours sneuvelen. Dat van Jan-Dirk de Groot of dat van Johan van der Meulen. Johan van der Meulen op die stand van 400 reis. Die in Wurkmaatje komt voorin. Hij maakt er een keersaanzoek, maar die bal is net voorbij. En dus, ja, toch wel een lietse verrassing mogen we dit nemen. Dat het parcours van Johan van der Meulen, dat het dit seizoen nog net had. Thierry Masje Maarten, Volkert van der Wij en Maarten Veenstra wint. Maar 400 rijden en skinnersize van het parcours van Jan Dirk de Groot, Reense Pieter Hiemstra en Pier Piensma. En dus het een van de favorieten hier in de tweede omloop van A. Ja, Jan Dirk de Groot, dit is de eerste verrassing misschien wel. Ja, voor de PC dit wel een verrassing, ja. Want nou ja, voor hen dan pakken we die man en Joert pakken we ze net. Die man die keert goed en wij echt slecht. Echt slecht? Nou, vind ik al, ja. Vrij slecht, ja. Want wat giet er al je mis? Nou ja, als je, de opslag van mij die weer net meer wat er wie is, zeg maar. De eerste partij ik al eigenlijk net. De tweede partij ik net. Reense neemt het door. Ja, en die slaat ik net zo op als de eerste partij. Ja, dan wordt het steeds moeilijker. Nou, blijft wat misses en wat fouten in het perk en zo. Pier weer wel goed op slag. Maar ja, klaar. Die kent alleen nog net loeken. Nou, dan ging het er gewoon al. Nou ja, ik jou nu nog even de tiert. Ik jou nu nog even een beetje rest. Ja, dankjewel. Ja. Sterkte, dank je. Ja.